Nou, welkom bij een nieuwe aflevering Love, hashtag Cordiele Live, s'avonds laat, in het donker. Het is laat, we zitten midden in Duitsland. Binnenbakje lassen. En lange dagen, maar dat maakt het niet minder plezierig van. Annie, vind je het nog leuk? Zeker. Overuren. Overuren. Appie, gaat het goed? Ja hoor, lekker warm hier. Graag wat weer aan. Vind je het mooi? Hartstikke mooi. Goedemorgen bij weer een nieuwe Love hashtag Cordy Live vandaag. Het is vrijdag. We hebben van de week iedere dag coronatesten gedaan. Steen was ziek, Ab was ziek, ik was ziek. Allemaal alleen griep, geen corona. Maar kennen mensen beroerd voelen. Vandaag gaan we hier aan het lassen. Dus ondanks dat we ziek zijn, gaan we eens kijken dat we er wat moois van kunnen maken. Dus ik neem jullie mee in dit folieprojectje. Er is de hand wat gelegd. Ja, er wordt geteund. Mooie baan er al in. Oeh. Ik zal even vandaag deze uit de opgroei halen. Het kunnen mensen zich slecht voelen, weg. Oh. Ik hoef hier alleen maar te zitten en stukjes aan te geven. Dus dat is dan ook het enige wat ik doe. En dan die moord maar gewoon beter maar. Maar wat gebeurde daar? Warm, man. Warm, man? Wat doet u dan? Maken, hè? Folie feunen, hè? Kom in, hey, Meus. Wat ben je aan het doen? Wat is het dan? Bikkel. Oh, nou, het is nu 5 uur. Het folie zit erin. Super strak. Ik ga jullie eens even laten zien hoe het geworden is. Netjes rondom de paal. Nou, het is wel frappant, want op de foto en filmpjes zie je altijd van die kleine plooitjes. Maar nou, als er waterdruk op zit, is dat natuurlijk helemaal weg. Maar... Nee. Mocht, gaat er water in. Dan hebben we een paar dingen aangepast. Daar zat er allemaal doorvoer in. Daar zat de doorvoer in. Die hebben we allemaal weggelaten. We gaan gewoon naar de trommel. En dan straks naar de trikkel weer terug. De lucht wordt aangepast. Maar voor vandaag is het wel welletjes. En dan hopen dat we morgen weer fit zijn. Want, maar zeg zelf, super fresh geworden. We hebben van de week ook genoeg meters gelast, toch? Bedankt voor het kijken en tot de volgende.